Ik werk hier mijn hele leven lang. Ik ben zelfs bijna in dit huis hier. En dat werkzame leven is 50 jaar nu. En 50 jaar lang heb ik gebruik maken van de grond aan het water ta. Dus ik ga ervan uit dat dit mijn grond is. Dit is det Tom Giet, de tuin van de huizen neer Rehel, grensje aan het Knillersdjip. De oeverstrook van zo'n 2,3 meter is gewoon onderdeel van de tuin. Ik bij Brandsma. Dieter had zijn libbelang al wennet en werkt op zijn werfke. Zolang als hij weet had er nog niet een naar het stukje groen taald. Ont de oever maar ongeveer 1 meter breder maken waard. Wij kregen een brief van provincie Friesland met een contract erbij, een huurcontract. Men wil graag hier van ons barren. Nee, eigenlijk stelde men, wij willen uw positie, uw rechtspositie vaststellen, vastlezen middels dit huurcontract. En dat valt bij de bewoners heel verkeerd. Ze haar verenigen en geen de strijd aan, want ze vielen het als onrecht en... Ik ga het graag op een andere manier jongen. Ik heb, zolang ik hier wijnen en werkje, heb ik altijd goed met mensen van provinciale wettersteed opzetten kent. Over en weer hebben we een ander wel eens geholpen. Dit is en dat is die. En nou snap ik net dat er ineens op deze manier actie ondernomen wordt. De provincie wil net voor uw camera reageren omdat ze een man die een peteer hebben met de bewoners. Maar Brandsma is duidelijk hoe de uitkomst van dat peteer. Wij houden vol, wij willen hier betalen. En als zij vinden dat ze recht hebben, dan moeten ze dat maar bewijzen.